Het Metalachti Gerinkel van de Keizerlijke Sandalen weer klonk door de marmeren gangen van de Villa Jovis op, Capri, en verbrak de zwaar stilte van in winterochtend in het jaar 35 na Krijere. Elke stap resonanteerde als in duidvannis, dragend het gewicht van een imperium dat kromde onder de paranoia van een man die zijn ziel had verloren in de troebele wateren van de absolute macht. Tiberius Claudius Nero, de tweede keizer van Rome, liep richting het terras waarin beslissing op hem wachtte, die zelfs de meest door corruptie en politieke geweld geharde senatoren zou chockeren. Op dat moment hielden zijn trillende handen niet alleen in keizerlijk decreet vast, maar ook het laatste fragment van zijn menselijkheid op het punt om te worden verbrijzeld tegen de rotsen van de tirannie. De zeebries droeg de zilte geur van de Middellandse Zee, vermengd met de scherpe aroma van wierook die voortdurend brandde op de privéaltaren van de keizer. Op 76-jarige leeftijd was Tiberius een verwrongen schaduw geworden van de gerespecteerde generaal die ooit met eer en discipline de Romanse legioenen had aangevoerd. Zijn gezicht, ooit getekend door de strenge adel van de gen Claudia, vertoonde nu diepe rimpels van iemand die lang in de afgrond van de macht had gekeken en de afgrond hem had zien terugkijken. De ogen, ooit scherp en berekenend, hadden een koortsige glans gekregen als gloeiende kolen die branden op de brandstof van wantrouwen en haat. 22 jaar eerder, toen Augustus hem had geadopteerd als erfgenaam, werd Tiberius beschouwd als een van de meest competente mannen van Rome. Een briljante militair, een efficiënte bestuurder en verfijnde politieke strateeg. Hij bezat alle kwaliteiten die nodig waren om het grootste rijk te besturen dat de wereld ooit had gekend. De campagnes in Germanië en Pannonië hadden zijn reputatie als generaal gevestigd, terwijl zijn moreel rechtvaardigheid en zijn respect voor de republikeinse tradities de aanvankelijke steun van de Senaat hadden gewonnen. Hij was de perfecte man om de goddelijke Augustus op te volgen, of zo leek het tenminste in de ogen van een politieke elite die verlangde naar stabiliteit. Maar de Romeinse keizerlijke macht was niet alleen in politieke positie, het was een existentiële metamorfose die mannen in goden of demonen veranderde. En Tiberius, in tegenstelling tot zijn voorganger, had die transformatie nooit echt gewild. Augustus wist te navigeren tussen de republikeinse traditie en de keizerlijke noodzaak met de vaardigheid van een politicus. Tiberius op zijn beurt zag het principaat als een last en verantwoordelijkheid die hem langzaam verteerde, als een gif dat dagelijks werd toegediend. De eerste jaren van zijn regering werden gekenmerkt door bestuurlijke bekwaamheid en de poging om het delicate evenwicht te bewaren tussen de keizerlijke macht en de traditionele instellingen. Tiberius respecteerde de Senaat, raadpleegde de magistraten, handhaafde de republikeinse vormen die Augustus zorgvuldig had bewaard. Rome bloeide onder zijn pragmatische bestuur, de overheidsfinanciën bleven gezond, de grenzen waren veilig, de provincies werden goed bestuurd. Hij was een keizer in de beste Augustan zin van het woord in eerste onder gelijken, die de macht met spaarzaamheid en wijsheid uitoefende. Maar onder het oppervlak van deze bestuurlijke bekwaamheid begon iets sinister te broeien. De dood van Drusus zijn zoon en aangewezen erfgenaam in Vardes na Krr markeerde het begin van Tiberius' afdaling naar de hel van de keizerlijke paranoia. Drusus was niet alleen gestorven, hij was vergiftigd door zijn eigen vrouw, Livilla, in samenspanning met Sejanus, de prefect van de Praetoriaanse garde, die Tiberius als zijn rechterhand beschouwde. De ontdekking van dit verraad, jaren later, vernietigde niet alleen het vertrouwen van de keizer in zijn naaste adviseurs, maar onthulde ook de omvang van de corruptie die het hart van de keizerlijke macht had geïnfecteerd.
Vanaf dat moment werd elke glimlach een masker, elke begroeting een mogelijke samenzwering, elke daad van loyaliteit een waarschijnlijke toneelvoorstelling. Tiberius begon vijanden te zien waar vroeger bondgenoten waren, verraders waar vroeger trouwe dienaren waren. De Senaat die hem aanvankelijk had gesteund, veranderde in zijn ogen in een hydra van ambities en samenzweringen. Elke senator in potentiële Brutus, die wachtte op het juiste moment om de fatale slag toe te brengen. In deze context van toenemend wantrouwen ontstond het meest bizarre en verontrustende episode van het Tiberiaanse bewind, de zaak van Sejanus en de jonge Macro. Het verhaal, fragmentarisch vastgelegd door Tacitus en Suetonius, onthult niet alleen de omvang van de keizerlijke paranoia, maar ook de perverse aard die absolute macht kan aannemen, wanneer het losgekoppeld is van enige morele of institutionele rem. Sejanus was meer dan een prefect van de Praetoriaanse garde, hij was het alter ego van Tiberius, de man die Rome bestuurde, terwijl de keizer zich steeds meer terugtrok op Capri. Lang fysiek indrukwekkend begiftigd met een scherpe politieke intelligentie, leek Sejanus voorbestemd om de werkelijke macht achter de keizerlijke troon te worden. Zijn ambities overschreden echter de grenzen van het aanvaardbare, zelfs volgens Romeinse normen. Hij wilde trouwen met Livilla, de weduwe van Drusus, en zich positioneren als de facto keizerlijke erfgenaam. De ontdekking van deze samenzwering, in Faremini te zien na leidde niet alleen tot de sumier executie van Sejanus, maar ook tot een golf van paranoia, die Tiberius in een monster zou veranderen. Het verraad van zijn vertrouweling was de definitieve klap voor de al fragiele geestelijke gezondheid van de keizer. Als Sejanus, die praktisch een adoptief zoon was geweest, tegen hem had samengespannen, dan kon niemand te vertrouwen zijn. Niemand stond boven verdenking, niemand verdiende genade. In deze geestesgesteldheid bedacht Tiberius een van de meest perverse machtsdemonstraties uit de Romeinse keizerlijke geschiedenis. Onder de jongeren uit de senatoriaanse families was er een jongen genaamd Marcus Aemilius Lepidus, afstammeling van een van de oudste patricierfamilies van Rome. Lepidus was ongeveer 18 jaar oud, bezat een bijna vrouwelijke schoonheid die gebruikelijk was onder de Romeinse aristocratie en was opgevoed volgens de beste principes van de klassieke traditie. Hij was in alle opzichten een exemplarische vertegenwoordiger van de elite, die Tiberius diepgaand was gaan verachten. Het plan dat zich in de geest van de keizer vormde, was tegelijkertijd eenvoudig en monsterlijk. Hij zou de jonge Lepidus tot zijn echtgenoot maken in een openbare ceremonie. En dwingen de Senaat deze godslasterlijke unie te aanschouwen en goed te keuren. Het ging niet om seksuele verlangens, hoewel Tiberius bekend stond om zijn losbandige neigingen op Capri. Het was iets veel sinisterder in demonstratie dat de keizerlijke macht boven alle wetten, tradities en taboes van de Romeinse samenleving stond. De voorbereidingen voor deze afwijkende ceremonie werden in het diepste geheim uitgevoerd. Slechts de naaste dienaren van Tiberius werden ingelicht, en zelfs dan onder de doodsdreiging, als ze ook maar een detail zouden onthullen. De keizer superviseerde persoonlijk elk aspect van het evenement, van de keuze van de bruidsjurk tot het opstellen van de huwelijksgeloften, die de heilige tradities van het Romeinse huwelijk openlijk bespotten. Als je je afvraagt hoe het mogelijk is dat zulke buitengewone en verontrustende verhalen verborgen zijn gebleven in de archieven van de geschiedenis, moet je je abonneren op ons kanaal en het belletje voor meldingen activeren. Want dit zijn niet zomaar historische weetjes, het zijn vensters naar het begrijpen van hoe absolute macht de menselijke ziel corrumpeert en hoe de patronen, die wij in het verleden waarnemen, zich in verschillende vormen
tot op de dag van vandaag blijven herhalen. Abonneer je nu, want je wilt de volgende onthullingen die wij hebben voorbereid over de duisterste geheimen van de Romeinse keizers niet missen. De gekozen dag was een ochtend in maart, toen de mediterrane winden met bijzondere kracht tegen de kliffen van Capri bliezen. Tiberius had een tijdelijk altaar laten bouwen op het hoofdterras van de Villa Jovis, van waar de hele baai van Napels te zien was. Het uitzicht was majestueus, de azuurblauwe zee strekte zich uit tot aan de horizon, doorspekt met de silhouetten van koopvaardijschepen, die de vitale stroom van de keizerlijke handel in stand hielden. Het was een decor van onvergelijkbare schoonheid, dat grotesk contrasteerde met de gruwel die op het punt stond te gebeuren. Lepidus was onder het mom van een consultatie over familiezaken uit Rome gebracht. De jonge patriciër had geen idee van het lot dat hem te wachten stond. Hij was de vooravond op het eiland aangekomen, logerend in de vertrekken die gereserveerd waren voor illustere bezoekers, en had de nacht in een rustige slaap doorgebracht, denkende dat hij 's morgens door de keizer ontvangen zou worden voor een protocolaire audiëntie over de familiebezittingen in Campanië. Het ontwaken was brutaal. Bij dageraad kwamen Praetoriaanse bewakers zijn vertrekken binnen en leidden hem, nog in zijn nachtkleding, naar de keizerlijke baden. Daar, onder toezicht van gespecialiseerde slaven, werd hij gewassen, geparfumeerd en gekleed in een bruidsgewaad van saffraankleur, de traditionele kleur van Romeinse bruiden. De stof was van de fijnste Oosterzeese, geborderd met gouden draden die rozen en duiven vormden, symbolen van de godin Venus. De uitdrukking van verschrikking die op het gezicht van Lepidus verscheen toen hij begreep wat er aan de hand was, werd beschreven door een ooggetuige, een Griekse slaaf die later van Capri zou vluchten en zijn verhaal aan een historicus in Alexandrië zou verkopen. Volgens dit verslag probeerde de jongman eerst fysiek te weerstaan, smeekte hij vervolgens, bood hij geld aan, uiteindelijk in een staat van cathartische shock te vallen, waaruit hij gedurende de hele ceremonie niet zou komen. Tiberius, op zijn beurt, had zich gekleed in de volledige keizerlijke toga, versierd met de purperen band die zijn hoogste gezag symboliseerde. Op 76-jarige leeftijd was zijn uiterlijk tegelijkertijd majestueus en angstaanjagend. De leeftijd had de harde trekken van zijn gezicht geaccentueerd, waardoor diepe vroeven rond zijn ogen en mond ontstonden. Zijn haar, volledig wit, was volgens de keizerlijke mode gestyled, maar het algemene effect was meer sinister dan waardig. Het was alsof de keizerlijke kroon zich in een doodsmasker had veranderd. De ceremonie begon om 12 uur middags, toen de zon op zijn hoogtepunt stond en de schaduwen minimaal waren. Tiberius had dit tijdstip met opzet gekozen, zodat er letterlijk of figuurlijk geen plek was om zich te verbergen. Alles moest kristalhelder te zien zijn. Het altaar was versierd met verse bloemen uit de keizerlijke tuinen, rode rozen, witte lees, paars viooltjes. Het contrast tussen de natuurlijke schoonheid van de bloemen en de afwijkende aard van de ceremonie schiep een sfeer van een nachtmerrieachtige droom, die de hele villa doordrong. Er waren geen gasten in de traditionele zin. Tiberius had slechts enkele senatoren opgeroepen die zich om verschillende redenen op Capri bevonden. Sommigen op officiële missies, anderen die probeerden de gunst van de keizer terug te winnen, sommigen gewoon vast op het eiland door wantrouwen van de keizer. Deze mannen, allemaal veteranen van de Romeinse politiek, hadden executies, moorden, martelingen meegemaakt, maar niets had hen voorbereid op het bijwonen van de systematische schending van alle tradities die zij heilig achten. De officiant was een priester van Jupiter, die onder de doodsdreiging overgehaald was om de ceremonie te leiden. De man, een 60-jarige die tientallen jaren in de belangrijkste tempel van Rome had gediend,
biefde zichtbaar terwijl hij de traditionele geloften van het Romeinse huwelijk reciteerde, grotesk aangepast aan de huidige situatie. Zijn handen hielden de rituele voorwerpen vast, de wasplanken, waarop de huwelijkse contracten waren geschreven, het heilige vuur, de offers aan de goden, maar zijn vingers trilden, zo erg dat hij de ceremoniële instrumenten verschillende keren bijna liet vallen. De stem van Tiberius, toen hij zijn geloften uitsprak, had een metaalachtige klank die weergalmde tegen de marmeren muren van de villa. Hij sprak niet alleen tot Lepidus of de aanwezigen, hij richtte zich tot heel Rome, tot de Senaat, tot de goden, tot de traditie zelf die de Romeinse beschaving gedurende eeuwen had gevormd. Elk woord was een oorlogsverklaring tegen alles wat zijn voorouders hadden opgebouwd. Bij mijn keizerlijke macht, verklaarde hij, zijn stem draagde over het hele terras, neem ik deze jongeman als echtgenoot opdat iedereen ziet dat de macht van Rome geen aardse of goddelijke grenzen kent. Laat de goden mij oordelen, als ze durven. Laat de Senaat mij ter verantwoording roepen, als ze in staat zijn. Laat heel Rome getuige zijn dat haar keizer boven alle wetten staat die door sterfelijke handen zijn geschreven. Het incident op Capri, Lepidus bleef de hele ceremonie in een bijna cataleptische staat van schok. Getuigen beschrijven zijn ogen als volledig leeg, alsof zijn ziel zijn lichaam had verlaten, om aan de vernedering te ontsnappen. Hij antwoordde mechanisch, wanneer hem iets gevraagd werd, maar zijn stem was slechts een onhoorbaar gefluister, dat de zeewind wegdroeg. Het meest groteske moment kwam, toen Tiberius een ring aan de vinger van de jonge man schoof. Geen traditionele trouwring, maar de keizerlijke ring zelf, een band van massief goud versierd, met de Romeinse adelaar. Het was alsof hij symbolisch zijn macht overdroeg aan iemand, die hij als slachtoffer van zijn waanzin had uitgekozen. Het gebaar had een perverse logica door Lepidus zijn echtgenoot te maken, verhief Tiberius hem tegelijkertijd boven alle andere Romeinen, en reduceerde hem tot een object van zijn persoonlijke eigendom. De ceremonie eindigde met een banket, dat tot in de avond duurde. Tiberius had bevolen een feestmaal te bereiden, dat waardig was aan een echte keizerlijke viering, wijnen van de beste wijngaarden in Campanië, delicatessen geïmporteerd, uit alle provincies van het Rijk, entertainment verzorgd door de beste beschikbare artiesten. Het was alsof hij wilde laten zien dat hij deze afwijking met alle ernst behandelde die hij aan een legitiem staatsgebeurtenis zou wijden. De aanwezige senatoren aten en dronken in doodstilte, elk verloren in hun eigen gedachten over de implicaties van wat ze hadden gezien. Sommigen beraamden ongetwijfeld hoe ze het incident in Rome konden melden, zonder beschuldigd te worden van verraad. Anderen probeerden simpelweg de realiteit te verwerken, dat de man die de wereld regeerde volledig zijn verstand had verloren. Lepidus werd 3 maanden na de ceremonie op Capri vastgehouden. Gedurende deze periode behandelde Tiberius hem publiekelijk als zijn echtgenoot, eisend dat hij bij alle officiële gelegenheden in vrouwenkleding verscheen, naast hem zat tijdens audiënties, hem vergezelde tijdens zijn wandelingen door de tuinen van de villa. Het was een voortdurende ensenering, die diende om alle aanwezigen voortdurend te herinneren, dat de keizerlijke macht geen grenzen kende. Maar de psychologie van Tiberius was complexer dan gewoon sadisme. Documenten bewaard in de keizerlijke archieven suggereren dat hij in Lepidus niet alleen een slachtoffer zag, maar ook een symbool van de Romeinse aristocratie zelf die hij begon te verachten. De jonge man representeerde alles wat Tiberius als corrupt beschouwde in de Romeinse elite. De oppervlakkige schoonheid, de verfijnde maar holle opleiding, de geërfde privileges zonder verdienste, de arrogantie vermomd als waardigheid. Door Lepidus te vernederen, vernederde Tiberius symbolisch de hele Senaat. Door hem te dwingen deze vernederende rol te accepteren, toonde hij aan dat de oude Romeinse dignitas slechts een illusie was, dat onder voldoende druk elke Romeinse edelman zich zou buigen als een slaaf.
Het was een les in politieke filosofie uitgedrukt, door middel van psychologische vreedheid. Het einde kwam abrupt en even bizar. Op een junimorgen verdween Lepidus gewoonweg uit de villa. Sommigen zeiden dat hij zich 's nachts van de kliffen had gestort, de dood verkiezend boven het voortduren van de vernedering. Anderen fluisterden dat Tiberius hem had laten vermoorden, toen hij de ensenering beu was. Een derde versie, misschien de meest plausibele, suggereert dat geheime agenten van zijn familie hem 's nachts wisten te redden en hem wegvoerden uit Rome, mogelijk naar een Oosterse provincie, waar hij in anonimiteit kon leven. De reactie in Rome was een oorverdovende stilte. De Senaat, die al volledig geïntimideerd was door de zuiveringen en executies van de voorgaande jaren, durfde het incident niet eens officieel te noemen, maar in de patriciershuizen, in de termen, op de markten verspreidde het verhaal zich als een vuurtje in een droog bos. Rome had in zijn geschiedenis vele gruweldaden meegemaakt, maar deze oversteekt zelfs de Romeinse normen van politieke vreedheid. Wat het episode nog verontrustender maakte, was zijn nutteloosheid. Tiberius had politiek niets gewonnen met deze demonstratie. Hij had geen vijanden uitgeroeid, geen macht geconsolideerd, geen enkel administratief probleem opgelost. Hij had simpelweg een onschuldige jonge man vernietigd en heilige tradities geschonden voor puur genot om te laten zien dat hij het kon. Deze nutteloosheid onthulde iets fundamenteels over de aard van absolute macht wanneer deze losgekoppeld is van enig constructief doel. Tiberius was een keizer geworden, die alleen regeerde om te bewijzen dat hij kon regeren, die autoriteit uitoefende alleen om te laten zien dat hij die bezat. Het was macht omwille van de macht, losgekoppeld van enig doel, behalve zijn eigen voortbestaan. De laatste jaren van Tiberius op Capri werden gekenmerkt door een toenemende paranoia, die grensde aan klinische waanzin. Hij zag samenzweringen in elke schaduw, verraad in elk gebaar, bedreigingen in elk onuitgesproken woord. De villa werd veranderd in een vesting, omringd door Praetoriaanse bewakers, die niet alleen de bezoekers bewaakten, maar ook elkaar. Het was een rijk geregeerd door een man die gevangene was geworden van zijn eigen angsten. Executie werd routine. Iedereen die de minste verdenking wekte, werd ter dood veroordeeld, vaak op basis van zo zwakke bewijzen, dat zelfs de Romeinse rechtbanken, bekend om hun politieke flexibiliteit, ze niet zouden hebben beschouwd als geldig. Gehele families werden uitgeroeid voor ingebeelde misdaden. Senatoren werden geëxecuteerd voor dromen die Tiberius over hen had gedroomd. Het bestuur van het Rijk, dat tijdens de eerste jaren van het bewind relatief goed had gefunctioneerd, begon te verslechteren onder het gewicht van de keizerlijke paranoia. Hele provincies bleven maandenlang zonder gouverneurs, omdat Tiberius vermoedde dat elke benoeming een potentiële rivaal kon creëren. Het leger, hoewel nog steeds loyaal, begon tekenen van onrust te vertonen, met een keizer die meer geïnteresseerd leek in het elimineren van Romeinen dan in het beschermen van het Rijk. In Rome functioneerde de Senaat als een vergadering van geesten. De senatoren woonden de zittingen bij, stemden over de voorstellen die van Capri werden gestuurd, keurden de keizerlijke decreten goed, maar iedereen wist dat ze deelnamen aan een lege ensenering. De echte macht was geconcentreerd in de handen van een oude gek op een verafgelegen eiland, die de dood van ieder van hen kon bevelen, op basis van een gril of een hallucinatie. Tiberius, die zijn regering was begonnen als een verdediger van de Republiek in Strategies, was uitgegroeid tot de meest absolute tiran de Rome ooit had gekend. De man die het keizerlijk cultus zoals geesticht door Augustus had bekritiseerd, gedroog zich nu als een raakzuchtige god, die stervelingen strafte voor ingebeelde beledigingen.
Het incident met Lepidus werd door de jaren heen een soort symbool van de complete verwording van het Tiberiaanse principaat. Het werden gefluisterde gesprekken aangehaald als bewijs dat de keizer niet alleen zijn verstand, maar ook elk spoor van menselijkheid verloren had. Voor een samenleving die, ondanks haar politieke brutaliteit, nog steeds sterke tradities had rondom de heiligheid van het huwelijk en de waardigheid van de jeugd, overtrad wat Tiberius had gedaan alle grenzen van het aanvaardbare. Nog verontrustender was het feit dat dit incident niet uniek was. Fragmentarische verslagen suggereren dat Tiberius soortgelijke ceremonies uitvoerde, altijd jonge mannen uit senatorial families uitkiezend, altijd de Romeinse elite dwingend om getuige te zijn van zijn afwijkingen. Het was alsof hij een smaak had ontwikkeld voor de systematische schending van alles wat de Romeinse samenleving heilig achtte. De dood van Tiberius, in 370 na Crescer, werd met bijna universele opluchting ontvangen. Zelfs degenen die hadden geprofiteerd van zijn regering, de begunstigden van zijn executies, de nieuwrijken die verbeurde eigendommen hadden gekocht, de opportunisten, die hadden geprofiteerd van de chaos, van zijn bestuur, wisten dat Rome niet oneindig lang onder zo'n regime kon blijven bestaan. De opvolger van Tiberius, Caligula, zijn achterneef, werd aanvankelijk begroet als een bevrijder. De jonge keizer beloofde de tradities te herstellen, de Senaat te respecteren, rechtvaardig te regeren. In de eerste maanden van zijn regering bevrijdde hij politieke gevangenen, schafte hij onderdrukkende wetten af, herstelde hij de waardigheid van families die door Tiberius waren vervolgd. Maar de geschiedenis kent haar eigen wrede ironieën. Caligula zou binnen een paar jaar zelfs Tiberius overtreffen in excentriciteit en vrijheid. Het was alsof het Romeinse principaat een vloek droeg die fatsoenlijke mannen in monsters veranderde. Absolute macht, eenmaal geproefd, scheen een psychologische afhankelijkheid te creëren, die het vermogen tot moreel oordelen vernietigde. Het geval van Lepidus werd officieel uit de keizerlijke archieven geschrapt. Caligula, in een van zijn eerste beslissingen, beval dat alle documenten die betrekking hadden op het incident vernietigd moesten worden. De getuigen werden aangemoedigd om te vergeten wat ze hadden gezien, op straffe van beschuldigd te worden van medeplichtigheid aan postume keizerlijke smaad. Maar de geschiedenis heeft een eigen leven, onafhankelijk van de wil van de machtigen. Het verslag overleefde in privéherinneringen, persoonlijke brieven, de geheime dagboeken van degenen die de laatste jaren van Tiberius hadden meegemaakt. Latere historici, met name Tacitus en Suetonius, slaagden erin om de gebeurtenissen minstens gedeeltelijk te reconstrueren, zij het altijd op een fragmentarische en indirecte manier. Tacitus, in het bijzonder, leek toegang te hebben gehad tot bronnen, die hem in staat stelden niet alleen de feiten te begrijpen, maar ook de psychologie achter de daden van Tiberius. Zijn annalen, hoewel geschreven tientallen jaren na de gebeurtenissen, vatten met een indrukwekkende precisie de sfeer van paranoia en de generatie die de laatste jaren van het Tiberiaanse bewind kenmerkte. Suetonius, met zijn directere en minder literaire stijl, bewaarde specifieke details die Tacitus wegliet, omdat hij ze te slordig vond voor de historische waardigheid. Bij Suetonius vinden we de meest levendige beschrijvingen van de seksuele en psychologische afwijkingen die het leven van Tiberius op Capri markeerden. Maar naast de historische waarde heeft het incident een diepergaande betekenis over de aard van macht en de menselijke conditie. Tiberius werd niet als monster geboren, hij was een bekwame, zelfs bewonderenswaardige man, die geleidelijk werd gecorrumpeerd door omstandigheden die buiten zijn vermogen tot psychologische beheersing lagen. De Romeinse keizerlijke macht was een geniale politieke uitvinding, maar ook een existentiële valstrik voor degenen die haar uitoefenden.
Door absolute macht in handen van één man te concentreren, creëerde het systeem psychologische druk die maar weinig mensen onbeperkt konden verdragen. Paranoia was bijna een rationele reactie op een situatie waarin iedereen in de buurt een dodelijke bedreiging kon vormen. Tiberius begreep, waarschijnlijk beter dan zijn voorgangers en opvolgers, de fundamenteel onmogelijke aard van zijn positie. Hij wist dat hij tegelijkertijd de machtigste en de meest kwetsbare man ter wereld was. Dit besef in plaats van hem wijzer te maken, leek zijn afdaling in de waanzin te hebben versneld. Het incident met Lepidus kan worden gezien als het symbolische moment waarop Tiberius stopte met het proberen zijn macht te verzoenen met de traditionele moraliteit. Het was zijn verklaring van onafhankelijkheid van elke ethische code, zijn bewering dat de keizer boven goed en kwaad stond, in een eigen morele sfeer, waar alleen de keizerlijke wil het juiste en het verkeerde bepaalde. Deze absolute morele autonomie bleek echter een gevangenis te zijn, die erger was dan elke externe beperking. Zonder ethische grenzen ontdekte Tiberius dat er geen voldoening was in het uitoefenen van macht. Elke vervulde gril onthulde alleen het bestaan van extremere grillen. Elk gebroken taboe wees alleen maar op fundamentelere taboes, die konden worden geschonden. De waanzin van Tiberius was niet de waanzin van klinische geestesziekte, maar de logische waanzin van een man die de premissen van absolute macht tot hun onvermijdelijke conclusies had gebracht. Als de keizer werkelijk oppermachtig was, dan kon hem niets verboden zijn. Als zijn wil wet was, dan kon elke wet worden gewijzigd naar believen. De jonge Lepidus was in deze perverse logische geen individueel slachtoffer, maar een symbolisch offer op het altaar van de keizerlijke suprematie. Door hem te dwingen een positie te aanvaarden die alle sociale normen schond, toonde Tiberius aan dat zijn gezag niet alleen de menselijke wetten, maar ook de natuurlijke en goddelijke wetten oversteeg. Deze demonstratie onthulde echter haar eigen edelheid. De macht die voortdurend zijn bestaan moet bewijzen door middel van extreme daden heeft zijn werkelijke legitimiteit al verloren. Tiberius was de slaaf geworden van zijn eigen behoefte om suprematie te tonen, gevangene van een logische die hem dwong om voortdurend de piramide van wreedheid te beklimmen, om de illusie van almachtigheid te handhaven. De tragedie lag niet alleen in de vernietiging van Lepidus en de andere slachtoffers van de paranoia van de keizer. De grotere tragedie was de zelfvernietiging van de keizer zelf, die zijn menselijkheid had opgeofferd in een onmogelijke zoektocht naar absolute veiligheid door absolute macht. Rome overleefde de keizer, net zoals het Caligula, Nero en andere keizers zo overleven die soortgelijke paden bewandelden. Maar elk van deze episodes liet littekens achter in de collectieve psyche van het Rijk en leerde pijnlijke lessen over de grenzen van menselijk gezag en de gevaren van excessieve machtsconcentratie. De echo van wat er op dat terras in Capri gebeurde, zou door de volgende eeuwen weer klinken, elke generatie eraan herinnerend dat onbeperkte macht paradoxaal genoeg de meest absolute vorm van machteloosheid is. De keizer, in zijn poging om alle menselijke beperkingen te overstijgen, was gevangene geworden van zijn eigen tirannie, een spook van zichzelf dat rondwaalde door de lege gangen van een gezag dat elke betekenis had verloren, behalve het vermogen om lijden te veroorzaken. De villa in Capri werd na zijn dood verlaten. Latere keizers wilden geen associatie hebben met de herinneringen aan die plek. De ruïnes zijn vandaag de dag nog steeds te bezoeken, stille getuigen van een tijdperk waarin absolute macht zijn donkerste kant toonde. De Middellandse zeewinden waaien nog steeds over de marmeren terrassen, misschien nog steeds de echo's dragend van die maartse ochtend
toen keizerlijke waanzin zijn meest perfecte en angstaanjagende uitdrukking vond. En zo bleef de eeuwige les bestaan, macht die geen grenzen kent, vernietigt uiteindelijk niet alleen zijn slachtoffers, maar vooral degenen die het uitoefenen. De keizer wilde een god zijn en werd een demon. Hij wilde de menselijkheid overstegen en verloor zijn ziel. Hij wilde alles controleren en werd gecontroleerd door zijn eigen paranoia. Uiteindelijk had de tiran, die de Senaat vernederde via een onschuldige jongeling, vooral zichzelf vernederd, aan de wereld tonend, dat zelfs de machtigste man op aarde slaaf kan worden van zijn eigen angsten.